Dilemma voor Vlissingen, wel of geen auto's op een boulevard. Het is donderdag 3 september. Dit is Zeeland Nu. Wordt rondje Boelen misschien verleden tijd? GS wijst referendum af. En 1400 huwelijksjaren gevierd in Hulst. Dag dames en heren. Onderzocht wordt of de boulevards in Vlissingen vaker afgesloten moeten worden voor auto's. De afgelopen tijd gebeurde dat regelmatig, zodat er op drukke dagen meer afstand gehouden kon worden door voetgangers. Maar zo'n autovrije boulevard kent voor- en tegenstanders. De boulevard afsluiten of niet? Het zet Vlissingen voor een dilemma. Aan de ene kant kan een afsluiting zorgen voor minder verkeersoverlast en een grotere verkeersveiligheid. Aan de andere kant raken mensen dan wel het traditionele rondje Boelen kwijt dat veel Walgenaren in hun hart hebben gesloten. Wat vinden de mensen op de boulevard zelf? Nee, zeker weten zonder auto's. Ze rijden ontiegelijk hard, scooters ook. Het is gewoon gevaarlijk voor fietsen. Vooral de motoren en de brommetjes die over de boulevard rijden. Dat zou een verademing wezen als die 's avonds, als wij buiten zitten op de boulevard hier zo, met mijn vrouw, zitten op het terrasje. En wat er dan voorbij komt, dat wil je niet weten. Maar niet iedereen ziet zo'n afsluiting zitten. Ja, dat vind ik heel erg jammer. Ik vind het heel erg leuk om een rondje Boelen te doen. Ook de horeca aan de boulevard ziet niets in meer afsluitingen. Nee, wij zijn absoluut unaniem voor het openhouden van de boulevard. Ik vind de boulevard is van iedereen. Wat ik wel vind is dat we de overheid moet meer handhaven, met name op snelheid en geluid. En dan hebben we een leefbare boulevard. En wij als horeca willen echt dat de boulevard open blijft. De wijktafel van de Vlissingse boulevard vertegenwoordigt de bewoners. Ze zijn niet per se voor meer afsluitingen, maar vinden wel dat er iets moet gebeuren. Nou, in ieder geval proberen zo vriendelijk mogelijk te maken. En daarvoor is toch wel een behoorlijke reductie van het gemotoriseerd verkeer erg belangrijk. Kijk, als wijktafel gaan we niet alleen over het verkeer, maar we willen zo'n optimaal mogelijke leefbaarheid voor iedereen op de boulevard. Dus ook voor de bewoners. Even achterlangs parkeren gaan, ja? Dan ga je bij de Leeuwentrap parkeren eventueel. Voor de aanwonenden is het erg belangrijk wat er gaat gebeuren met hun boulevard. Daarom denkt de wijktafel actief mee met de gemeente. De wijktafel heeft nu bouwstenen aangeleverd om te kijken hoe de verkeerssituaties geoptimaliseerd kan worden. Ook in het kader van de belangen van iedereen, maar nogmaals van ook bewoners, maar ook van andere gebruikers. Hier wordt ook bijvoorbeeld de positie van deze Koosje-Buskenstraat wordt er ook in meegenomen. De gemeente onderzoekt de komende tijd wat de gevolgen en mogelijkheden zijn van meer afsluitingen van de boulevard. Dat onderzoek moet eind 2020 klaar zijn en dan moet er komend voorjaar een knoop over worden doorgehakt. De politie is op zoek naar getuigen van een bijtincident. Een loslopende rotweiler heeft in Siruskerke op Schouwen gistermiddag 2 kinderen en een vrouw meerdere keren gebeten. De slachtoffers zijn naar het ziekenhuis gebracht. Het zijn meisjes van 7 en 8 jaar oud. Volgens de politie was de hond even uit het zicht van zijn baas. Zij heeft eerst de hulp verleend tot de ambulances aankwamen. De rotweiler is meegenomen door de politie. Zeeland krijgt, als het aan het provinciebestuur ligt, geen referendum over het compensatiepakket voor de marinierskazerne. De stichting Zeeland Tolvrij wilde graag dat Zeeuwen hun mening kunnen geven over het pakket en vroeg het referendum aan. Daarvoor zijn handtekeningen ingezameld. Maar volgens gedeputeerde staten is het compensatiepakket geen onderwerp dat onderworpen kan worden aan een referendum en verwijst daarvoor naar een bepaalde verordening. Uiteindelijk beslissen provinciale staten en dat is later deze maand. Ondanks de storm van kritiek is de gemeente Schouwen-Duiveland niet van plan de nieuwe kleur voor de vuurtoren van Burghaamstede aan te passen. En Rijkswaterstaat ook niet. Sterker nog, deze maand al gaat de nieuwe tint rood erop. De vuurtoren verandert van felrood naar bruinrood, tot de woede van een groot aantal omwonenden. De verantwoordelijke wethouder is daar verbaasd over. Het nieuwe rood is historisch verantwoord, volgens haar. En tijdens de vergunningsprocedure is er nooit door iemand gereageerd. Elke donderdag laten we een filmmaker aan het woord die een korte film heeft gemaakt over de slag om de Schelde. De première van de films werd uitgesteld door de coronacrisis, maar morgen gaan ze dan alle 5 eindelijk in première. Vandaag Raymond van Soest over zijn film, waarin vallende granaten muzieknoten worden en een bombardement een melodie.
nu, weet je wel. Zwaaiende kinderen op de dijk zag filmmaker Raymond van Soest in een documentaire over de Slag om de Schelde. En dat bracht hem op het idee voor zijn film De Kleine Pianist. Kinderen op de dijk kijken naar het bombardement. En dat moment, nou, dat bleef hangen. En op een gegeven moment zat ik, het was vorig jaar zomer. En ik zat in mijn tuin, een glaasje wijn, het was 's avonds laat. En ik hoor op een gegeven moment, we zitten op de aanvliegroute van vliegveld Midden-Zeeland. En ik hoorde die vliegtuigen overkomen. Ik denk, oh, en dan... Net als wat die kinderen eigenlijk zagen, weet je wel, die explosies deed ik eigenlijk zo met mijn handen na. En toen dacht ik, wat nou als een kind op die dijk dat zou zien en dan als een soort dirigent daar een melodie in zou horen. En zo is eigenlijk het filmidee ontstaan, vanuit dat beeld. Die kleine jongen die speciaal is, die anders is, in de zin van hij hoort en ziet dingen, leeft een beetje in een fantasiewereld, is heel erg op zichzelf. En hij heeft een vader, een beetje een nukkige Zeeuwse fruitplukker, die dat natuurlijk allemaal maar een beetje vreemd vinden. Het is een groot gezin, veel kindertjes. En het bijzondere en het hart van de film is de relatie tussen vader en zoon, die moeizaam is. En uiteindelijk dus dat ze elk begrip voor elkaar vinden aan het eind van het verhaal. De Kleine Pianist is vooral een poëtische film en niet gebaseerd op historische feiten. Maar als het gebeurd zou zijn, moet het op Zuid-Beveland zijn geweest. Het grappige is, toen ik dus aan het begin van het concept van het project met een historicus ging zitten, kwamen we erachter van, nou, dan moet dit gebeurd zijn op Rilland Bad. Want dat ligt het dichtst bij de haven van Antwerpen, waar de Slag om de Schelde begon. En in mijn verhaal zit dus een bom die op het dorp valt. Het wordt dramatisch op het einde, het gaat niet goed. En dat is ook daadwerkelijk gebeurd. En nou ja, afijn, dus het klopte eigenlijk, wat ik bedacht had, klopte eigenlijk precies bij de geschiedenis van Rilland Bad. Stefan Dane is aangeschoven. Wat heb jij nog voor nieuwtjes? Vanochtend werd er geoogst in Overzanden. Dat gebeurde bij de volkstuinen. En alle groenten in kratten gingen naar de voedselbank. Het is fijn dat we daar toch iets aan kunnen bijdragen. En het geeft een goed gevoel. En ja, het is gewoon fijn voor ons ook. En we eten er zelf van. Maar het is hartstikke leuk dat er zoveel naar de voedselbank gaan. En daar zijn we hartstikke blij mee. Ja, ziet er ook goed uit. Zullen ze blij mee zijn? Ziet er zeker goed uit. Van Overzanden gaan we naar Goes, want er was wel een opmerkelijke actie. In de PC Kwantstraat, daar worden woningen gesloopt. Maar voordat die woningen tegen de vlakte gaan, mocht iedereen die dat maar wilde een kijkje nemen en spullen meenemen uit de huizen en de tuinen. Ja, de spullen die zijn achtergelaten eigenlijk door de bewoners. Ja, klopt. Schuttingen bijvoorbeeld, of tegels, zelfs een complete keuken. Zij vond deze keuken wel mooi, dus dan gaan we even kijken wat we daarmee kunnen doen, zodat we het in haar huis kunnen plaatsen. Wat vindt u van het initiatief dat zo voor de sloop nog zoveel mogelijk meegenomen mag worden? Ik vind het juist heel mooi. Dat is juist heel fijn, dan wordt het niet onnodig weggegooid. En er zijn altijd mensen die wel iets kunnen gebruiken, maar niet de financiën hebben. Dat is mooi. Nou, die hebben we in ieder geval. Ik heb deze rozen gevonden. Ik vind de kleur erg mooi. En ik kan hier ook toch wel een stek of 7, 8 van maken. Dus dat gaat goed komen. En dan Hulst, want daar werden vandaag heel veel huwelijksjaren gevierd. Heel veel, bijna 1400. Ja, en ik dacht dus eerst dat het allemaal mensen waren die op 3 september waren getrouwd, maar dat is niet zo, hè? Nee, het is zo dat de jubilea van de afgelopen maanden werden gevierd. Normaal komt de burgemeester natuurlijk altijd langs bij een 60-jarig huwelijk of een 65-jarig huwelijk. Nou, in verband met corona kon dat niet. En dus kwamen de paren nu juist naar de burgemeester toe. Een hele mooie dag. Dat hadden we eigenlijk niet meer verwacht. Want ja, het is eigenlijk al voorbij, maar de burgemeester heeft toch de moeite genomen om er nog iets aan te doen. Het feestje met 60 jaar ging dan misschien niet door. Dan moeten we toch maar door naar die 65, hè? Tuurlijk, anders zijn allemaal die ballonnen, die zijn daar voor niks gekocht. Dat is niet de bedoeling. En we zijn nu alweer de lijst aan het aftellen. En in januari hebben we eigenlijk weer dezelfde sessie. Dus het zijn wel hele degelijke huwelijken in Hulst. Ja, recept voor een goed huwelijk. Moet je naar Hulst. Lijkt mij ook. Dankjewel. Het begon wat regenachtig, maar halverwege de ochtend werd het aangenamer. En de zon kwam er zo nu en dan bij, niet te zien op deze foto trouwens. Het werd 20 tot 22 graden. Vanavond en vannacht neemt de kans op regen weer wat toe. Morgen overdag is het voornamelijk droog, maar ja, het weekend ziet er dan weer zo uit.
En nu een nieuw programma bij Omroep Zeeland, Groen Bezig. Met vandaag een groene makeover voor een schoolplein. Hier zit kool- en pimpelmees, want dit zijn populieren, dat is heel zacht hout. Spechten hakken daar gaten in en van die oude nesten, daar gaan die pimpelmezen in broeden. Maar die gaten, die kunnen we wel namaken voor het schoolplein. Ja, dat gaan we. Nou, die zijn zeker groen bezig. Dit was Zeeland Nu. Ik wens u een hele fijne avond.